Dit is het nieuwe Erasmus MC. Het is een gebouw waar patiënten en bezoekers zich op hun gemak kunnen voelen. Een aangename omgeving. Duidelijke zorgpaden en oriëntatiepunten helpen daarbij. Het is tevens een gebouw waar medewerkers in een prettige sfeer en een mooie werkomgeving aan de slag kunnen. Hoe is dit nieuwe ziekenhuis tot stand gekomen? Aan het begin van deze eeuw zijn we begonnen met nadenken over een nieuw ziekenhuis. Om alle klinische functies op één locatie in een modern gebouw te brengen, wilden we een compact, maar luchtig en overzichtelijk gebouw maken. Klaar om topzorg te kunnen leveren. Daglicht, ruimte en overzicht zijn de sleutelwoorden. Of je nu via de parkeergarage of de hoofdingang binnenkomt, je komt uit in de passage, waar alle bestemmingen via heldere bewegwijzering te vinden zijn. Er zijn winkels, restaurants en een aantal polyklinieken. Onder de passage bevindt zich niveau 0, met verschillende faciliteiten voor medewerkers. Kledinguitgifteautomaat, fietsenstalling, garderobe en logistieke gang. De tweede en derde etage bestaan uit polyklinieken. Op niveau 4 is naast de IC ook het dagbehandelcentrum. De afdeling radiologie zit hierboven op de vijfde etage. Het OK-complex is te vinden op de zesde etage. Niveau 8 tot en met 12 zijn voor de verpleegafdelingen. Patiënten liggen hier in alle rust, hebben een prachtig uitzicht en zelfs toegang tot de daktuin op laag 8. Door deze functionele gelaagdheid neemt de verkeersintensiteit op de hoger gelegen etages af. Hoe hoger in het gebouw, hoe rustiger het wordt. Het ontwerpen van een nieuw ziekenhuis gaat van grof naar gedetailleerd. Het begint met een structuurplan. Hoe past het gebouw in de omgeving? Vervolgens worden in het vlekkenplan de functies verdeeld over het gebouw. De ruimtelijke eisen die een functie stelt aan het gebouw worden beschreven in het programma van eisen, dat vertaald wordt naar een tekening. De plannen en tekeningen worden telkens met behulp van een groep adviseurs en gebruikers getoetst aan de uitgangspunten en de wettelijke eisen. De programmeur houdt bij elke ontwerpstap het overzicht. Hij begeleidt het ontwerpproces en vertaalt de wensen en eisen zo volledig mogelijk naar de plattegrond. Tijdens het ontwerpcafé worden de plannen door de afdeling gepresenteerd en toegelicht aan belangstellenden. Als er overeenstemming is over de plannen, wordt de afsprakentekening officieel vastgesteld. In deze afsprakentekening worden de afspraken tussen de gebruikers, ontwerpers en de projectorganisatie Nieuwbouw vastgelegd. Bij de polyklinieken zijn daglicht, patiëntenstromen en de oriëntatie van de patiënt heel belangrijk. De ontvangstbalies staan op centrale plekken en zijn niet te missen voor patiënten en bezoekers die de trap of lift uitkomen. De gangen en wachtgebieden liggen aan de buitengevel van het gebouw en hebben veel daglicht. Dit zorgt voor een aangename sfeer. En tegelijkertijd is het zicht op het atrium en de buitengevel een duidelijk oriëntatiepunt. De behandelkamers die niet aan de gevel liggen, bieden de nodige privacy en krijgen daglichttoetreding via bovenlichten. Er is onderscheid gemaakt tussen kamers voor intensief en minder intensief gebruik. De intensief gebruikte kamers liggen dicht bij de wachtgebieden. De kamers die minder gebruikt worden, liggen daar verder vanaf. Dit zorgt voor minder patiëntbewegingen en meer rust. De arts kan naar een back-office gebied om rustig te werken, collegiaal te overleggen en spreekuren voor te bereiden. De polyklinieken op niveau 1, 2 en 3 voldoen allemaal aan dezelfde eisen en hebben daardoor praktisch dezelfde indeling. Dat biedt voordelen voor de efficiënte inzetbaarheid en toekomstige flexibiliteit van medewerkers en ruimte. Op de vierde etage is een afdeling die we in het Erasmus MC nu nog niet echt kennen. Het geïntegreerde dagbehandelcentrum. Steeds meer behandelingen kunnen worden uitgevoerd zonder dat er een overnachting voor nodig is.
Na een kleine ingreep, een chemokuur of een reeks van diagnostische onderzoeken kan de patiënt op de dagbehandeling comfortabel verblijven tot hij weer naar huis gaat. Logistiek is op deze afdeling erg belangrijk in verband met de hoge turnover. Het is een druk bezochte locatie in het ziekenhuis. De afdeling is daarom ook goed bereikbaar vanuit de parkeergarage en sluit goed aan op het OK-complex. De IC-afdeling komt ook op de vierde etage. De afdeling ligt op een strategische plek, zodat deze snel bereikbaar is vanuit de SEH, het OK-complex en de kliniek. Alle IC-boxen krijgen op de gang, juist buiten de kamer, een werkstation. Dus geen centrale bewakingsdesk voor alle bedden, zoals nu gebruikelijk is. Niveau 5 is bestemd voor de afdeling radiologie. Op de zesde etage komt het OK-complex. Omdat de meeste OK-afdelingen in het nieuwe ziekenhuis samengevoegd zijn, kan er efficiënter worden gewerkt. Waar nu nog vanwege de verschillende locaties 3 spoedteams stand-by staan, kan dat straks bijvoorbeeld met 2 spoedteams. De trauma-OK ligt net als de IC op een tactische, snel bereikbare locatie. De centrale sterilisatieafdeling ligt direct naast de OK-afdeling. Een verbetering in vergelijking met de oude situatie. Dit leidt tot korte loopafstanden en biedt kansen voor optimale logistieke integratie. Door deze indeling van het gebouw zijn alle functies voor de medewerkers makkelijk bereikbaar. Dit wordt de functionele gelaagdheid genoemd. Op de bovenste verdiepingen liggen de verpleegafdelingen. Hier is het rustig en er is een prachtig uitzicht over de stad, de haven of de groene daken. Een verpleegafdeling bestaat uit een aantal eenpersoons patiëntenkamers rond een ruime gang die als een soort huiskamer kan worden gezien. Omdat er op eenpersoonskamers meer en intensiever contact kan zijn van de patiënt met familie en vrienden, maar ook met artsen en verpleegkundigen, is de kwaliteit van zorg hoger en wordt het genezingsproces bevorderd. Eenpersoonspatiëntenkamers leiden tot stressreductie en meer rust. Ze verminderen de kans op infecties of medicatiefouten. Op de verpleegafdeling is ook een huiskamer te vinden waar patiënten samen kunnen eten. Zodra een patiënt ertoe in staat is, stimuleert de verpleging de patiënt om gebruik te maken van het middengebied en de huiskamer. Het nieuwe voedingsconcept geeft de patiënt keuzevrijheid. Er is veel menukeuze en ook het tijdstip van eten mag zelf worden bepaald. De traditionele verpleegpost bestaat niet meer. Alle gegevens en statussen worden digitaal bijgehouden. Het programma Digitaal op Koers zorgt voor de softwarematige architectuur en alle ondersteuning die hierbij hoort. De patiëntenkamers zijn voorzien van een raamloze deur. Een deur zonder raam helpt de patiënt om desgewenst volledige privacy te hebben. Dit neemt niet weg dat de verpleging altijd de kamer binnen moet kunnen komen om de patiënt te observeren. De gesluisde kamers zijn wel voorzien van glas in de deuren. Zo kan de patiënt door de gesloten deuren contact met de buitenwereld houden. Met behulp van een testopstelling is het ontwerp van de eenpersoonspatiëntenkamer, net als alle andere ontwerpkeuzes, uitgebreid getest qua ontwerp, afmetingen, indeling en schoonmaak. Het nieuwe gebouw biedt in 2017 een omgeving van hoge kwaliteit, waar zorg van topkwaliteit geleverd kan worden. Maar een gebouw is slechts een omhulsel. Het staat in dienst van de medewerkers om de zorg voor onze patiënten en de kwaliteit van ons onderwijs en onderzoek naar een topniveau te tillen. Dit is een ziekenhuis waar we trots op kunnen zijn.